Wat een mazzelman. Wat een mazzelman. Sorry. Nee, dat is echt goed. Deuren dicht. Goed begin vind ik. Ja, hè? En dit ook maar. Het gewoon gaan doen. Jij gaat het gewoon klaarmaken voor je voorstelling. Jullie snappen wel dat wij op zoek zijn naar blije gezichten natuurlijk. Ja. Meegaande musical smoeltjes. Fantastisch. We hebben de beste accordeonist uit het westen. Hier is ver van huis, Peter Bruis. Ja. Ik denk dat ik snap wat je bedoelt. Kan je zo'n spanning krijgen. Ik vind het wel heel mooi. Zeg Peter, er zit een dingetje. Een dingetje. Film. Zit hier gewoon helemaal. Zit hier en dat is niet gelukt. Ja, de... Ja. Mijn zus! Hoe moet je zeggen? Nee, het is mijn zus. Wat een mazzelman. Wat een mazzelman. Sorry. Wat een mazzelman. Oh. Wat een mazzelman. Wat een mazzelman. Wat een mazzel. Sorry. Wat een mazzelman. Oh. Wat een mazzel. Ja, het regent.